Dus dit zijn wij, 2 twintigers met tussenpensioen. Bijna 2 jaar geleden lieten we Nederland achter ons. Inmiddels zijn we de halve wereld rondgezeild en hebben al veel onvergetelijke dingen meegemaakt. Na onze tweede oceaanoversteek zijn we nu aangekomen in Frans-Polynesië, waar we weer een heel nieuw deel van de wereld kunnen gaan ontdekken. Sinds 39 dagen zijn wij weer aan land. En misschien denk je daar niet zo over na, maar we hebben dus ook gewoon 39 dagen niet gelopen. Dus de benen voelen een beetje wiebelig, een beetje gek. Maar het is wel weer lekker om te lopen. Waar zijn we nu naartoe onderweg? We zijn onderweg naar de gendarmerie, eigenlijk het politiebureau van het dorpje hier op het eiland. En dat is waar we in gaan klaren. In andere plekken, of andere landen is er echt een speciaal douanegebouwtje en een speciaal immigratiegebouwtje. Dat hebben ze hier niet, hier handelt de politie het af. We hebben van tevoren al een formuliertje ingevuld waar eigenlijk alle onze gegevens op staan, wie wij zijn, wie onze boot is en wat we komen doen eigenlijk. Als het goed is kunnen we dan zometeen vrij makkelijk een stempel in ons paspoort krijgen als zij dat in hun systeem opzoeken. En dan zijn we officieel op Hiva-Oa. In Frans-Polynesië. Alleen volgens mij krijgen we helemaal geen stempel, want Frans-Polynesië hoort soort van bij Frankrijk en wij zijn Europeanen. Oh ja. En krijgen we misschien wel geen stempel? Dat zou jammer zijn, maar ja. We gaan er in ieder geval wel om vragen. Ja, we verzamelen stempels. Nou, je houdt het bijna niet voor mogelijk. Maar het inchecken van 5 minuten heeft natuurlijk weer de hele dag geduurd. Maar het is wel gelukt. Dus de gele vlag gaat naar beneden. En 2 prachtige vlaggen gaan zo meteen weer omhoog. De bovenste vlag is de vlag van Frans-Polynesië. En daaronder hebben we nog de vlag van de eilandengroep, de Marquesas, waar we nu zijn. We hebben zelfs een stempel gekregen in ons paspoort. En om onze benen eens even goed te strekken, gaan we op verkenningstochten in de omgeving. De Marquesas zijn al eeuwenlang bewoond. De eerste mensen kwamen hier waarschijnlijk 2000 jaar geleden al naartoe vanuit Azië. Dat er hier zo lang geleden al mensen wonen, is op sommige plaatsen ook nog te zien. Onze wandeling leidt ons naar een serie petroglyphen. Dat zijn in een rots gekerfde tekeningen van wat voornamelijk dieren lijken te zijn. Het is lastig voor te stellen en een heel bijzonder idee dat mensen 2000 jaar geleden al op deze uitgestrekte oceaan rondvoeren, op zoek naar nieuwe plekken om te wonen. Maar er moet ook gewerkt worden. Toen we aankwamen concludeerden we al dat onze waterlijn er wel echt heel ernstig aan toe was. We zijn er! Dit is echt te erg. Als je in de bij rondkijkt kun je zo zien welke boten net aangekomen zijn en welke er al een tijdje liggen. Stevast hebben de net aangekomen boten een groen-gele waas boven de waterlijn. Maar zoveel mosseltjes als wij hebben, zien we bij geen enkele andere boot. Tijdens het schoonmaken krijgen we een bijzondere bezoeker. Er zwemt een mantarog continu voorbij onze boot. En ik geloof dat mantaroggen de grootste roggen ter wereld zijn. Niels? Je hebt gewone mantaroggen. Die zijn al best wel groot. Maar je hebt ook nog, dat heet dan in het Engels Ocean Going Manta Rays. Dat zijn de allergrootste inderdaad. Oké. Hij zwemt nu daar even wat verderop. Als hij dichterbij is, zal ik hem even weer proberen te filmen.
Daar zwemt hij! Als de boot weer een beetje toonbaar is en we weer zijn voorzien van verse groenten en fruit, besluiten we om de drukke bij even achter ons te laten en eerst een ander eiland te gaan verkennen. We varen naar een eiland wat een paar mijl zuidelijker ligt dan Hifauga. Daar komen ze. Wow. Nu we hier eenmaal zijn we allebei toch wel heel erg blij dat we de stap hebben genomen om de grote oceaan over te steken. Het is hier echt adembenemend mooi en de mensen die we tegenkomen zijn super vriendelijk. Volgens het boek dat we aan boord hebben, horen de Marquesas bij de mooiste eilanden ter wereld. Op basis van ons bezoek aan Tauata zijn we het daar zeker mee eens. Maar hoewel Tauata boven water betoverend mooi is, het is onder water waar de echte magie plaatsvindt.
Naast de prachtige mantaroggen die door deze baai komen glijden, is er nog veel meer te beleven onder water. We ontdekken weer een hoop vissen die we nog niet eerder hebben gezien. En dat allemaal gewoon in de baai waar we voor anker liggen. Na een aantal prachtige dagen op Tahuata varen we terug naar Hivaoa, waar we het eiland nog wat verder willen gaan verkennen. Maar in de eerste nacht dat we daar weer voor anker liggen, krijgen we midden in de nacht nog een kleine uitdaging voor onze kiezen. Het is 3 uur 's nachts hier op de ankerplaats en we wisten al dat het vrachtschip zou komen. Niet dat die zo groot was, er waren vandaag wel al boten weggestuurd, maar nu moeten wij ook verplaatsen in de nacht. En het is hier nogal vol, dus even kijken wat we gaan doen. In ieder geval gaat nu het anker omhoog. Er komt hier een schip van 126 meter lang deze baai binnen. En als je op zee een schip tegenkomt van 126 meter lang, dan denk je, klein bootje. Maar hier in deze baai is het echt wel een lel van een ding, zeg. Er werden overdag al wat boten geïnformeerd dat ze aan de kant moesten omdat er 's nachts een groot schip de baai binnen zou komen. Wij hadden echter geen bezoek gehad en gingen er dus vanuit dat we goed lagen. Dat bleek toch niet zo te zijn en dus hebben we het anker opgehaald en varen we nu rond door de baai. Dit is echt wel een heel bijzonder gezicht zo in zo'n heel klein baaitje. Als het schip op zijn plaats ligt, gaan we weer rustig voor anker. Het is inmiddels de volgende dag. Het is nu... Eigenlijk is het nog steeds dezelfde dag. Ja, dat is waar. Het is inmiddels licht. Het is nu net 1:30 geweest. En het vrachtschip / cruiseschip gaat weer weg. Dus wij moeten zo weer het anker ophalen om aan de kant te gaan. Want we zijn gewoon weer op dezelfde plek terug gaan liggen. Dit is dus een bevoorradingsschip en een cruiseschip in één. Het achterste gedeelte daar zo, dat is het cruiseschip gedeelte. Best wel luxe met buitenzwembad en dinerzaal en een spa en een fitnessruimte. En het voorste gedeelte daar mee bevoorraden ze de eilanden hier in de Marquesas. En toen hadden we ineens een hele ankerbaai voor onszelf, voor het uitkiezen. Nou ja, bijna een hele ankerbaai dan. Maar daar is iedereen op een hoopje. En wij hebben alle ruimte nu. Vandaag gaan we het eiland verkennen en dat gaan we niet alleen doen. Dat doen we samen met de Moana Nui en de Tournesol. Er zijn 2 andere Nederlandse boten die we al ruim een half jaar geleden hebben ontmoet op Curaçao. We hebben ze ook weer in Panama gezien en nu zijn ze ook weer hier. Dus we hebben 2 pick-ups gehuurd en dan gaan we het eiland mee rondrijden.
Hivaoa is het grootste eiland van de Marquesas. Het is ongeveer 2 keer zo groot als Texel, maar er wonen maar 2000 mensen. Die wonen in dorpjes verspreid over het eiland en gelukkig voor ons zijn die dorpjes met wegen met elkaar verbonden. De huidige bevolking woont hier dus al enkele duizenden jaren en van de oude beschaving zijn hier en daar nog sporen terug te vinden. We hebben al de rotstekeningen gezien en komen tijdens deze tocht een aantal tiki's tegen. Het zijn beelden van belangrijke figuren uit het verleden. Ook zijn hier en daar nog platformen van opgestapelde stenen te zien. Daarop stonden vroeger de hutten waar de mensen in woonden. Maar naast al het rondrijden moet er ook weer gewerkt worden. Want na een oversteek van 39 dagen en alweer bijna 2 weken op de Marquesas begint het einde van onze watervoorraad in zicht te komen. Bij de ankerplek waar we liggen kunnen we geen drinkwater krijgen en ons water is op. Of tenminste, zo goed als op. En nu hadden we toch de pick-up gehuurd en verderop in het dorp is wel een waterkraan waar je water kan halen. Dus we gaan even water tanken. Voor de mensen met de watermaker, dit is toch veel leuker? Dit is veel leuker. En dat op deze plek. Het is een beetje lastig uitleggen, maar op deze manier water halen is gewoon erg leuk. Ook veel lokale mensen halen bij deze kraan hun drinkwater, wat rechtstreeks uit de bergen komt, waardoor we ons meteen weer een stukje verder geïntegreerd voelen. Dat was hem weer. Volgende keer duiken we verder in de natuur en de cultuur van de Marquesas. Vandaag ga ik iets doen wat ik had gedacht dat ik nooit zou gaan